Dit is het nieuwe ijsstadion van Insel. Opleveren in 2011 en daarmee een van de modernste stadions van de wereld. En boven dat een van de duurzaamste. Het Frieske Bouwconsortium, dat bestaat uit Friso Bouwgroep van Wijnen, ingenieursbureau Rijnwaard en Alinea Architecten, wie juist er op werk bezitten in Insel. Het Duitse stadion is nevens haar het grote voorbeeld voor een nieuw Tialf. Qua innovatie en duurzaamheid absoluut een van de meest spraakmakende stadions tot op heden. En we kijken hier van wat zijn nu de pluspunten die we mee kunnen nemen naar Friesland. Om daar zometeen een spraakmakend stadion met elkaar te kunnen realiseren. Spraakmakend, maar dus ook benamen zuinig. Zo wordt er besparen op verlichting door daglicht binnen te litten, maar de grootste besparing wordt onder deze mooie ijsvlier hellen. In de machinekamer wordt de winst behellen. Ze klimatiseren hier de lucht die van buiten wordt binnengehaald en de hal in wordt geblazen. Dus ze drogen hier de lucht, zodat al het vocht eruit is, zodat ze dat goed kunnen beheersen. Zodat binnen een aangenaam binnenklimaat is. En daardoor heb je minder energie nodig om de hoeveelheid warmte die nodig is voor de mensen en voor je ijs, om dat voor elkaar te krijgen. En zo binnen de energiekosten van het ijsstadion in Insel leeg. €250.000 in het jaar. Bij het Joerdijske Tialf luidt dat een stuk hoger. De onderhoudskosten en energiekosten die zijn vanwege het verouderde gebouw natuurlijk sky high. We zijn een miljoen kwijt aan energiekosten jaarlijks, minimaal bij Tialf. En aan onderhoudskosten zitten we ook op een kleine 2 ton. Met Worsemus kan dus flink besparen worden, maar ik door de bouw oorzonen te pakken. Zo hebben ze in Insel een pad van het oude stadion op nijbroekt. Auch wir haben hier in Insel nicht alles neu gemacht, sondern wir haben die Dinge, die Sinn gemacht haben und die auch noch auf einem guten Standard waren, auch behalten. Und die Dinge, die unbedingt erneuert werden mussten, aangepakt en neu entwickeld. En zo kan er op de bouw van het nieuwe Tialf uiteindelijk tientallen miljoenen euro's besparen worden, zo denkt het bouwconsortium. Het wordt in elk geval geen 106 miljoen, zo zeggen ze. Maar wat het dan wel krijgt, kost je mat, dat wordt ze nog net bekend, maatje.